Ik hier zie het gevoel van, maar de zinnen erbij, de jas kimmel uit. Zandnoffelijk viel het dan aan en dan vriest het nog altijd een licht, maar dan had die zinnen toch een soort macht. En dan is het prachtig waar, geen wien, prachtig waar, prachtig winterwaar, prachtig waar om even de redenszoener te binnen. En prachtig waar voor alle boetenactiviteiten. Wel, joen en vannacht komt starig al meer bewolking, maar we gaan eerst nog min 6 tot min 8 graden. Dat is matige frost. Letter vannacht rint die temperatuur al wat op en letter vannacht heb ik ons op sneeuw. En de wind die gaat meer naar het westen dan het zuidwesten en die zal matig worden, krijgt 304 in het kust- en waardgebied. Wel, morgen eerst sneeuw, soms zelfs matige sneeuw. In de middag wordt het stadig gewoon droog en de temperatuur morgen staat tussen de 0 en de +4. En die +4 omdat de wind van zee komt, die draait naar het westen, noordwesten en die zal matig en vrij krachtig worden. Ja, in de nacht nog altijd 0 of -1 en dat betekent dus wat lichte frost, maar er is morgen wel kans op gladend. Hier had ik van vannacht mensen tinker om. En dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Geen winteropkomst, beslist net. Want manje, tiese, maasje, meest bewolkt, soms weer te sneeuw, ik betieden rein. En vooral hoe de droege periode. En dat is dan mooi mooi naam. Temperaturen noemen er bij de 6 of de 7 graden heen. En de wind die gaat naar het westen, noordwesten, noorden. Nee, die komt uit de verkeerde hoeken bij. En die zal matig, soms krachtig wezen. We maken manje, maar weer even in het waarsje.